zijn cliënte heeft 3 weken vastgezeten op verdenking van een illegale abortus. Gisteren werd ze vrijgelaten en hij spreekt vandaag advocaat Casper Brouwers. Meneer Brouwers, die cliënte van u, hoe oud is zij? 24. Waarom wilde zij een abortus? Dan moet ik eigenlijk een klein beetje teruggaan in haar toch wel recente geschiedenis. Zij heeft op een gegeven moment kennis gekregen aan een Nederlandse jongen. Zoals u heeft kunnen lezen in het communiqué, ze zelf van Marokkaanse afkomst. En vanaf dat moment is ze eigenlijk een soort dubbelleven gaan leiden. Op een gegeven moment is zij zwanger geraakt. Van haar Nederlandse vriend? Van haar Nederlandse vriend. En op enig moment was de situatie zo nijpend, moest er echt een knoop worden doorgehakt. En die heeft ze zelf doorgehakt. En dat was het moment waarop ze dus die abortus heeft laten plegen. Haar Nederlandse vriend wilde dat het kind kwam? Het kind is naar ik het mogen begrijpen, met liefde verwekt. Ja, dat is mooi geformuleerd. Maar zou ook met liefde worden ontvangen als het aan de Nederlandse vriend lag? Ja. Maar haar Marokkaanse omgeving, de andere kant van haar wereld, zal ik maar zeggen... Ja. Die zag dat niet zo zitten. Dat is maar even de vraag. Ik kan daar niet al te diep op ingaan, maar de vraag is of de familie het überhaupt wel wist. Okay. Hoeveel maanden was ze zwanger? Want er wordt in de pers gesproken over 6 maanden of 7 maanden. Het is allebei veel natuurlijk, maar hoe dan ook. Ik denk dat het voor de strafmaat van belang is. Uitgangspunt voor het Openbaar Ministerie is 27 weken. Dat hebben ze van het begin af aan volgehouden op basis van verklaringen die zijn afgelegd. Zij zegt zelf dat het nog in Nederland, nog in Spanje strafbaar is. In Nederland omdat het de 24 weken niet heeft gehaald. Oh. En in Spanje omdat er, als er al sprake van is, dat er in ieder geval een rechtsvraag is. Als je arm bent en je niet meer kunt leven, mag je bij de bakker een brood uit de winkel weghalen. Als je zoveel mensen in je eigen handen ziet doodgaan vanwege aids, meest jonge vrouwen en kinderen, dan is dat niet van je hart te verkrijgen om condooms te weigeren. U heeft hem een aantal keren goed geraakt. Wie? Nou ja, de discussie. Ja, misschien ben ik wel een beetje flexibeler dan anderen. Maar ik heb niks gezegd wat tegen de leer van de kerk is. Nou, die condooms heeft u geloof ik toch later wel enigszins moeten terugtrekken. Die condooms heb ik niet hoeven terug te trekken. Die heb ik gewoon aangepast aan wat andere bisschoppen, of goedgekeurd, wat andere bisschoppen daarvan meenden. Dat moeten becommentariëren. Ik ben niet de enige, laat ik het zo zeggen, ik ben niet, bisschoppen van Nederland zijn niet alle bisschoppen van de wereld. De kardinaal van Milaan, de kardinaal van Parijs, de kardinaal van Brussel zijn het allemaal met mij eens. Dus ik ben niet, de bisschoppen van Nederland zijn niet de wereldkerk. Als ik iets boos zeg of iets gedurfd zeg, weet ik altijd, ook met die gehuwde priesters, gehuwde mannenpriesterweden, er zijn meer bisschoppen en kardinalen die het helemaal met mij eens zijn. Nu bent u boven de 70 en u gaat nu het klooster in. Ja, mooi toch? Ja. Is dat zeg maar de laatste fase? Dat ligt wel voor de hand, hè? Ja. Is dat dan iets waar u zich op verheugt? Zeer, ten zeerste. Het lijkt me zo saai. Ja, dat vergis je helemaal, hè? En de AOW? AOW, daar betaal ik mijn kamer voor mee. De kamer is in een klooster, neem ik aan. Jawel, maar die kost toch geld, de verwarming en de elektriciteit. Fonkje Dillema was een atlete die uit het niets kwam in 1949, 1950. Een jaar nadat Fanny Blankers-Koen 4 gouden medailles had gewonnen in Londen. En later werd uitgeroepen tot atlete van de eeuw. En zij verdween eigenlijk even snel als zij was gekomen. Zij moest weg. In het Bronnevo ziekenhuis in Den Haag was ze opgeroepen samen met een aantal andere atletes, teamgenotes, om plaats te nemen in een verlosstoel. Moest er onderzocht worden of zij een mannelijk of een vrouwelijk geslachtsorgaan had? Nou ja, je mag aannemen achteraf dat er misschien afwijkingen zijn geconstateerd. Maar als dat nu het geval zou zijn, anno 2007, dan zou zij gewoon lopen. Volgens zeggen heeft ze zich jaren niet durven vertonen in het dorp. En later nog, ze heeft er last van gehad tot de sterfbed. Volgens de familie. Het is echt de hele leven heeft deze vernedering haar achtervolgd. En heeft haar getraumatiseerd. Dus ze wilde er ook niet meer over praten. Jij hebt de rechten gekocht van de Annie M. G. Schmid musical. Ja, zuster, nee, zuster.
Ja. Die komt wanneer op de planken? Die komt in 2010 op de plank, dus we hebben nog even. Ik had een pick-upje op mijn slaapkamer en ik draaide gewoon iedere ochtend bij het opstaan draaide ik die platen. En ik kan ze gewoon nog steeds helemaal meezingstad niet doen. Maar zelfs weet je dat je de pauzes tussen de 2 nummers en het intro van het volgende nummer, dat zit gewoon in je hoofd. Zing maar mee. De wereld door, dat wil ik voor, daar teken ik voor. 10 was of zo. Toen had ik een toneelstukje geschreven. Repelsteeltje, het bestond al hoor, maar ik had het bewerkt. En dat liet ik mijn klasgenootjes dat spelen. En daar zaten 4 liedjes van Ja, zuster, nee, zuster in. Maar omdat ik zoals ik al producent eigenlijk. Maar omdat ik mijn klasgenoten niet vertrouwde met de zang, ging ik in de deuropening van het klaslokaal. Dus als ze moesten zingen, dan ging ik in de deuropening die liedjes mee staan zingen.